Oké. SV Sparta. Als door de camera zat dus en dan tijdens het filmen omdraait en dan een beetje uitzoomt, dan doe ik een handstand en dan stap ik uit die handstand en dan ziet het er denk ik heel leuk uit. Oké. En dan doe ik gewoon een tekstje bij van, waar is deze voetbalclub? Ja? Wacht even. In a minute, I'ma need a sentimental man or woman to pump me. Nee, ik moet aan. Oké, eerste obstakel. Nou, ik dacht eerst van, nou ja, die appels. De appels. Voor de appels. Maar ja, wie het nou zingen mag voor die appels? Ik. Nou, je staat lekker Ik die zit in een appels appel. In uw zonder Google Maps. Ik denk dat echt wel goed, want ze zit nou in die hoeken. Maar ze denk ik net weten hoe en wat en waar. Of ze wat te slim is bij iemand die in de buurt binnen en dan zei ze een kaart. Oké, Guyske. Warten 20. Ja, maar wat is die 20? Warten niet 20? Dat is niet met tot 15. Wacht. Zie, we binnen in mijn naam trouwens. Hihi. Oh, ja, mijn naam. Oké, wat is al Rob Stuyncentrum? Ja. Nou, dat is heel bekend. Perfect. Rob Doe. Stuyncentrum, maar ik ben Oh ja, ja, Warten. 20. 20. Oh, lekker. Mijn naam? Mijn naam en het gemeentehuis. Gemeentehuis Gemeentehuis en de binnen makers. als je, dat is hier. Ja, dat is hier. Dat is leuk, dan we zijn, wat is die naam erop te Johannes? Ik ben Martijn. Is. Wow, we zitten Nee, voor. nee. Mijn naam Ja. is Reptiel. Oh, Oh. Martijn, ja. Ja. Als een model. Hey, wat is die naam trouwens? Mijn naam? Reptiel, a.k.a. je beste vriend in bange dagen. Oh, dat is wel mooi. Het is wel echt een mooi heel gebouw trouwens. Kijk eens die namen. Oh! Tje, we kennen richting Drachtnossa op zich. En dan kennen we misschien langs Tjaard, Domwier. Domwier. Waar ben we nou? Waar ben we hier? Idar de Reel, dat denk ik net dat het erin zit. Oké, misschien wat we beter maar snit van. Want ons geven we te volle naar boppen. Oké. Oké, dan geven we nee. Richting Grauw. Is het een auto? Ja. Maar ik denk maar je stond erin. Ja, zeg! Wat af? Dat stuur zit in het midden. Normaal. Ik dacht dat gaat helemaal fout. In Engeland is het stuur rechts, in Nederland Dus je niks. mag goed het kiezen. En jij zit gewoon in het midden. Kijk. Kaatsveld. Ja, hier. Ja, hier. Wij worden eerst. Oké, zou ik zeggen? Met... We hebben al die TikTok race, hè? Maar wij willen wel, Eerst! want wij winnen. Sowieso. Vooral in het dorp hier. Ja. Welke keersveld is het, jongens? Dit is witte. Waar het is. Ja, laat het weten in de comments. In de comments. Oké, wat gaan we dan, Horia Loren? Welke obstakels hebben we al again? Misschien is het wel leuk om die burpees als eerst bij een knal. En verder denk ik dat een oren zonder Google Maps, dat we dat het best ontordenen kan kennen. Want nooit dus zij inderdaad al het warm die ze kennen. Ja, oh dat is wel een goeie. Maar we gaan nu naar Frencher. Yes. Ik heb er nog een. En we maken de video bij de plantarium. Yes, wat is heel bekend? Oh, hier is IJzer. IJzer. En wist al waar wij binnen? Dit witte, dat is mijn hele kwattelen. Ja. Hey Raptiel, wist je wel ik volle van planeten? Ja. Hier is het planetarium. IJzerga. En wist je al waar het planetarium van IJzerga is? Ik zou zeggen, let het weten. Let het weten, love you. Go. Oh, jij gaat niet rennen? Grauw. Kerst drinken maar wetten? Een liedje maar wetten? 2 emmertjes water halen. Ja. Moet ik dat jongen? Ja, oké. 3, 2, 1. Schippen mag ik overvaren, ja of nee? Wist je waar ik ben? En we gaan weer door. Oh, grote boot! Weg. Route naar Seespieren wordt gestart. En dan daar. En even zien. Nee, er is Helemaal niks. niks. Zullen we hier gewoon wandelen en dan zeggen ze... Oh, dit is Los wel... ik Boatsi en dan God. Dat ken je net. Is er net meer. Het is Ian... Wacht, wij kiezen het zien. Ian Grut God worden. We kennen weer Boatsi. Zonde.
Zonde, heel erg zonde. Ja. En wist je waar het oude kinderspeelpark weer? Wat nou? In de Comments! comments. Hey Raptiel, er is straks dus een koop. Dus als wij de obstakel appels hebben, dan zoek ze deze kirikiri. Perfect. Lekker appel. Hey guys, wat voor challenge hebben we nou, ja? De eerste challenge, ja. Ik denk of de burpees of een TikTok Maximum onbekende. Maar ik vind het wel leuk om de burpees te doen. Ja, inderdaad. Want lekker mooi als we die fanatiek beginnen. Helemaal kapot zweten. Oké. 8 uur. Challenge nummer 1. Ja! Ja! Oh jawel. Dat is wel een mooie camera. Oh, mooie camera. Ja. Hallo, horen jullie mij? Horen jullie ons? Ja. Je bent loet en doedelijk. Doedelijk. Is eerste obstakel voor je is een uur lang in Google Maps. Oké. Je mooi de burpees. De burpees. Burpees? Oh ja, De burpees. Ja. Ja, en de push-ups en de... Hele rutje naartoe. Ja? Helemaal goed. Ja? En jij hebt een uur zonder Google Maps. Ja, ik zal even de timer zetten. Ja, wacht even. Dan ben je met levende bewijs. Oké, succes. 3, 2, 1. Doei! Succes! En ja! Succes! Oh, wat wie nou? De burpees. De burpees, de 24 push-ups elk en de... Wat wie nou? Op zich staan we hier wel mooi trouwens. Ja. En hoe dus zonder Google Maps, dit kennen wij. Dit is bekend terrein voor u. Doen we. Ga je dat op de achtergrond? Ja. Fries, Lucio. Hij wint het gelijk weer. Hi. Oké, obstakel nummer 2. Ben je weer klaar voor? Ja, wij ben ik klaar voor. Ja.